In een tuin kijken we vooral naar de bloemen, die vallen het meeste op. Terwijl bladeren ook zoveel te vertellen hebben. Die zijn er in allerlei kleuren en in allerlei vormen. Toch, Chantal? Ja, heel veel mensen kijken naar de verzorging van planten vaak op internet of in een boekje. Maar eigenlijk kun je door goed naar bladeren te kijken van een plant eigenlijk al heel veel van de verzorging eruit halen. Hebben ze veel of weinig water nodig? Hebben ze veel of weinig zonlicht nodig? En vandaag wil ik eigenlijk heel even graag wat vertellen hoe je dat kunt herkennen. Lavendel heeft een grijs blad en kleine blaadjes. En eigenlijk als je ook een beetje voelt, zitten er een beetje haartjes op. Ja, en de lavendel heeft een grijze bladkleur om het zonlicht wat meer te weerkaatsen. Waardoor dat hij minder verdampt en dus eigenlijk ook minder water nodig heeft. Ook de kleine dunne haartjes die je daarop voelt, die houden ook het water vast. Waardoor dat hij dus ook weer wat beter beschermd is tegen de verdamping van te veel water. Eigenlijk kun je alles wat een grijs blad heeft en wat dikker blad, kun je al scharen onder de planten die minder water nodig hebben. Maar als je juist te veel geeft, kan dat ook een gevaar opleveren. Ja, en aan deze kant heb je de rozemarijn. En als je naar de onderkant van de bladeren kijkt, is het ook weer wat grijs-wittiger. En de blaadjes zijn heel klein. En dan zie je ook weer, die beschermt zichzelf ook tegen te veel verdamping. Dus dat betekent ook als je die in je kruidentuintje of in je bakje hebt staan, dat hij met weinig water heel tevreden is. Ja, dit is dus de Magnolia grandiflora. Het is een ander soortje als de rijkbloeiende in het voorjaar die we in Nederland heel veel hebben. Mooi donkergroen blad. Als je voelt heel stevig. Ja. Als je naar de onderkant kijkt, hele kleine haartjes, lijkt een beetje viltachtig. Dus die beschermt zichzelf heel erg goed. Ja, hier staan we bij de gewone magnolia. Maar als je hier naar de bladeren al een beetje kijkt en voelt, is wat lichter groen. Worden dadelijk hele grote bladeren. Die zijn ook wat slapper. En deze heeft dus meer waterbehoefte als een mediterrane familielid. En nu het blad van de hortensia. Ja. Ja, hier komt het pas net uit, maar je ziet en je voelt eigenlijk ook al dat het wat slapper is. Je voelt geen haartjes, je voelt geen waslaag, het is niet leerachtig. Ja, als je hier al ziet wat hier aan blad aankomt, ja, dus kun je je voorstellen dat het ontzettend veel water verdampt. En de Latijnse naam van hortensia is ook hydrangea, wat eigenlijk al aangeeft dat het een echte waterslurper is. En hier zie je meteen goed het verschil tussen een blad wat veel verdampt en een blad wat weinig water verdampt. Er staan hier tussen heel veel soorten varens. Je ziet eigenlijk bij de meeste altijd wat lichter groen, het is wat dunner. Een varen heeft dus ook wat meer waterbehoefte. Een varen groeit van oorsprong ook echt in de bossen, in de schaduw, op vochtige grond. Dus even samenvattend, je kunt aan de bladeren zien hoe dat je zo'n plant moet verzorgen. Ja, vooral de waterbehoefte kun je echt aan bladeren zien. Hebben ze zichzelf heel goed beschermd, dan weet je al, ze hebben minder water nodig. Beschermen ze zichzelf niet zo goed en verdampen ze veel, dan hebben ze automatisch wat meer water nodig.